Ik ben Andrea en ik ben bezig met het einde van mijn leven. I just wanna see where your love can take me. When I'm with you, no, the world won't break me. Hi lieve tatties, welkom bij een nieuwe video. Ik ben Sergio. Ik ben René. En wij zijn in Tilburg. We zijn weer in Tilburg. Ja. We staan hier gezellig in een zijstraat van de Groeseind. Dat zegt heel weinig mensen iets, maar maakt niet uit. Ik wel, want ik heb hier gehoord in de buurt. En wij zijn bij Andrea. Ja. En, ja, Andrea is mijn achternichtje, denk ik. Het is een nichtje van mijn moeder in ieder geval. En ja, daar gaat het niet zo goed mee. Nee. En dus we wilden ja, we kunnen het best gewoon een beetje bij het naampje noemen. Ze heeft namelijk kanker. En ja, ze heeft een verhaal en ze heeft een wens. En daar gaan we nu naar luisteren. En we gaan even kijken, want we willen haar heel graag helpen. En hopelijk jullie ook. Dus ga mee naar binnen. Joehoe. Hoi hoi. Goed volk. Ik heb niks gezegd tegen de hond. Oh, ik heb niks gezegd. Oh, nee. Ik heb Jij niks gezegd, vreemd. Maar plas toch. Ja, dat is vreemd. Oh. Start op. Ik mag eigenlijk niks geven, want dan ben je even stil. Oh. Kijk dan, wordt gewoon beloond voor een plasje op de bank. Ja, eigenlijk is dat helemaal verkeerd. Nou, we zijn inmiddels aangeschoven. Lekker top moesje. Ja, ik heb hem bijna op, sorry. En koffie erbij. En nou, dit is Andrea. Hè? Hi. Hallo. En Andrea is een nichtje van mijn moeder. Die zit daar. Ja, ik had graag je huisje ontmoet onder leukere omstandigheden. Ja, gewoon voor de gezelligheid. Ja. Ja. Maar niet voor zo'n... Nee, beladen onderwerpen. Ja, jeetje. Maar hoe voel je jezelf dan? Hoe kijk je dat ik blijf aan? Positief. Dat is sowieso. Ja. Ja. En ik ben wel moe. Ja. Hoort erbij. Ook met de chemotabletten. Ja. Maar... Ik ben ziek, ik weet dat ik ziek ben. Ja. Maar dat wil hier nog niet allemaal binnendringen. Nee. Waar zit het precies? Mijn botten en mijn maag. Jeetje. Maar het is niet de eerste keer? Nee, het is de tweede keer. De eerste keer had ik borstkanker, 4 jaar geleden. En iedereen zei, je bent beter. Maar ik heb altijd die magische grens van 5 jaar. Dus ik sta nog steeds niet aan de goede lijn. Van die 5 jaar. Oké. Okay. Dus het is 4 jaar later en... Je voelde het... Ja, maar je stopt het weg. Ik denk, ja, dat ik niet kon eten, dat is stress, dat is allemaal stress. Want ik zeg een vaste baan op voor een uitzendbureau. Ja. En toen ben ik bij de huisarts terechtgekomen, maar ja, dat ik niet kon eten. En die heeft gevoeld, kreeg medicijnen mee voor maagbeschermer. Heeft niet geholpen, maar wij gingen op vakantie. Ik zei, dan gaan we toch eerst op vakantie, want ik voelde gewoon, er is iets niet goed. Ik denk, Ik ga niet die vakantie annuleren, dan hebben we die nog gehad. Ja. Ja. En toen zijn we op vakantie, ging het ineens heel snel bergafwaarts. Kon ik een trap meer op, kon een bruggetje meer over. Op de vakantie zelf? Ja. Oh, mijn bikinis waren veel te groot ineens. En toen heb ik op vakantie al de huisarts gebeld, ik wil meteen komen als ik terug ben. Ja. En dan was donderdagsmorgens ben ik bij de huisarts terecht gekomen en die voelde iets in mijn maag. Die heeft ook meteen het ziekenhuis gebeld. En toen zijn die onderzoeken begonnen. Ja, nou ben ik bezig met mijn derde chemokuur met tabletten. En dan in januari krijg ik een CT-scan en dan weten we pas of het aanslaat. Okay. Ja, dus dat is nog wel wachten. Ja, maar ja, in de botten, daar gaan we ook niet meer. Ik weet het niet meer beter worden. Ja. Is dat nooit? Nee. In de botten? Kunnen ze wel proberen stil te leggen. Maar het gaat nooit weg. En ze kunnen ook niet zeggen, heb ik ook meteen gevraagd, hoe lang heb ik nog? Ja, daar kunnen ze ook heel weinig over te vertellen. Zegt hij, ja, het zit overal. Ik ben ook bij de huisarts van een keer geweest. Ik heb het al over euthanasie gehad. Informatie. Ja. Hoe daar zoiets in zijn werk gaat. Ja. En er is ook de behoefte om maar een complicatie te komen. En dat kan het ook zo, dat kan het zo afgelopen zijn. Ja. En je hebt een wens. Ja. Nou, mijn nichten waren dus hier, jouw moeder onder andere ook. En die vroegen van, heb je nou nog een lijstje? Als je weet dat je doodgaat, heb je dan nog een lijstje? Zo'n bucketlist. Ja, ik zei, ja, dan zei ik ook meteen een bucketlist. Ja, ik zei, nou, ik nog
wil, wat je altijd gewillen hebt, maar wie krijg je mee, is walvissen spotten. Ja. En toen zaten ze hier allemaal walvissen spotten. In de kou. Ja. Ik zeg, ja, maar krijg niemand mee. En die denkt, oh, dat komt nog wel, dat komt, dat doen we nog eens ooit. Ja, ja, want wat is het dan wel een soort van... Kijk, je hebt ook wel eens dat je dolfijnen gaat spotten en dan is het altijd maar de vraag of je ze gaat zien. Maar is het daar eigenlijk wel... Gewoon bijna zeker dat je ze gaat zien. IJsland en Noorwegen wel, maar dan moeten we wel in februari al gaan. Oké. Gaan ze even koffie halen voor ons? Heftig, hè? Maar ik kan ook wel sarcastisch zijn, hè? En dan hebben wij, dan zitten wij allemaal te janken en zij zeggen, ja, zo ga ik ermee om. Dan moeten jullie allemaal maar tegen kunnen. Ja, daar heb ik raak in. Want ik heb ook al muziek, denk je al na. Ja. Foute muziek wil ik ook, want This Girl Is On Fire. André, dat kan ik niet. Ja, dat is toch leuk. Dus, ja, maar kijk, ja. Ja. Ik denk dat dat misschien ook nog wel de beste manier om ermee om te gaan. Ja, je moet je ook zelfbescherming, hoor. Tuurlijk, ja. Zelfbescherming. Maar wat heb je daaraan als je jezelf heel zielig gaat vinden? Ja, om hier op de bank te gaan zitten voor een dan... Ik denk ook niet waarom ik. Nee. Denk jij dat niet? Nee. Ja, waarom ik niet? Dat zijn er zoveel. Dat is waar. Ja, dat klopt. Ja. Dus de lichtjes hebben Dream For You, nee, wat was het? Dream For You. Dream For You ingeschakeld. Ze vond het zo'n unieke wens. Zegt ze, dan willen we echt mee aan de slag. Ja. En wat regelen zij dan? Alles. Zij regelen de reis, accommodatie, dat soort dingen. Maar financieel moeten we het gewoon zelf gaan regelen. Financieel wel, financiële plaatje. Daarom zijn we ook hier. Zeg maar. Ja, ja, onder andere. Even, ja. Even voor de duidelijkheid. Ja, want dat zou natuurlijk geweldig zijn als jullie daar je steentje in bij kunnen dragen. Want ja, dit is gewoon iets wat we echt kunnen regelen. Ja. Toch? Ja. Het is niet een ondenkbare droom. Het is gewoon iets wat zou moeten kunnen. Ja. En je had het over Noorwegen en IJsland. Ja, en IJsland zijn ze nu mee bezig omdat het iets goedkoper is. En een rechtstreekse vlucht, want naar Noorwegen is vaak twee keer overstappen. Zegt je, en ja, reizen is toch vermoeiend. Ja. Ja. En dan heb je ook nog de gletsjers erbij. En het noordenlicht. Ja, precies. Ja, ik zou ook... IJsland schijnt wel echt heel mooi te zijn. Ja, precies. En dan ook nog die walvissen. Dus hoeveel hebben we daarvoor nodig? 4.800 euro. Nou, ik heb ook wel meteen gezegd van ik wil walvissen spotten, maar ik bedoel niet dolfinariën. Nee. Je moet genieten van iedere dag. Ja. Ja, iedereen is werken. Ja, zo is het, want het leven gaat gewoon door voor iedereen. Ja, het leven staat niet ineens stil. Nee. Dat kan gewoon niet eigenlijk. Nee. Ja, nee, goed, helder verhaal. Ik dank jou heel erg voor je openhartigheid. Ik dank jullie. En heel veel respect voor jou ook, want het is nogal niet niks. Ja. En we gaan er gewoon een gigantische actie van maken dat mensen voor jou een kleine of grote donatie gaan geven. Ja. Dus gebruik hiervoor de link die onder het filmpje staat. En daar kun je dus donatie doen, zodat Andrea haar droomwens in vervulling kan laten gaan. Ja, alle beetjes helpen. Alle vingers gekruist. Yes, en als het zover is, dan krijgen we uiteraard ook de filmpjes. En dan geven we er een vervolg aan, want dan nemen jullie natuurlijk ook mee naar hoe het is geweest. Jazeker. Toch? Ja. En dan wil ik toch ook nog even toevoegen, als je wil... Deel deze vlog ook zoveel mogelijk, zodat hele, die zoveel mogelijk verspreid wordt. Een hele goede toevoeging. Alvast heel erg bedankt en tot de volgende vlog. Ciao! Bye.